Carlos, Maatje. laatst riep ik nog dat veel Certina divers voor mij te groot zijn. Dat ik toen heb gekozen voor een 38 mm diver. Dat klopte toen ook, want het was of 38 of 43. Maar... Tegenwoordig hebben we ook de 40,5 mm diver van Certina. Wauw. En daarover gaan we je in deze video alles vertellen. Maar daarvoor moeten we wel even vermelden dat wij deze horloges van Certina hebben gekregen. Ja. En we hoeven ze niet terug te sturen. Maar dat verandert niets aan onze mening. Ja, nou laten we beginnen met de specificaties. Het is dus, zoals jij al zei, het is een 40,5 mm. Dus het is echt een hele, of ik vind het echt een hele fijne maand. We hebben hem nu een week. Ja, hè? We hebben nu een week. Ik heb hem elke dag omgehad. Om echt die feel te krijgen. Nou, perfect. Hij is gewoon de standaard hoogte, 14 mm en hij weegt 190 gram. Eerder had Certina van die tussenmaten. Ja. Dus dan kon je net niet je bandje... Nou, wij hebben superveel mooie bandjes. Kon je net niet lekker erop doen, want tussenmaat. Nu, met 20, nou kijk achter je... Alle bandjes van Watchmates kunnen erop. Ja. Dus voor als je denkt van... dit NATO-bandje is net niet voor mij... of die stalen band is net niet voor mij... kun je voor 20 mm een andere band erop zetten. De DS Action Diver 40.5 is er in 4 verschillende opties. Je hebt hem in wit, dus witte wijzerplaat, witte bezel. Wat vind je daarvan? Eerlijk zijn? Nou... We hebben hem gezien. We hebben een tijdje geleden met een van de mannen van Certina hebben we even een koffietje gedronken. Ja. En ik hou van aparte horloges. Ja, dat snap ik. Maar dit is net... Was dit hem? Voor mij niet. Nee, voor mij ook niet. Nee, oké. Dus in het wit. Hij is er in het blauw. En in het blauw is hij er alleen in titanium. Ja. Dus dan heb je geen stalen optie, alleen titanium. En in de versie zoals wij hem hebben, dan is hij dus zwart met gouden accenten. Ja. En in die versie kun je hem krijgen met of stalen band of NATO-band. Dus zowel de blauwe als de witte is er niet met een NATO-band. De prijzen die beginnen bij €905 voor de versie met de NATO-band. 905... Deze exact hoe ik hem hier heb, hè? Exact hoe jij hem daar hebt. Ja. €955 voor deze versie met de metalen band. Of de witte. Hoe jij hem hebt. Hoe ik hem heb. Ja. Of de witte. En je bent €1040 kwijt voor de titanium versie. Dus die is net wat duurder. Ja, nou dat is op zich logisch. Als je dan kijkt naar het saffierglas, dat is iets gebold en goed afgewerkt met anti-reflecterende coating. Nou, daardoor krast hij niet en dan mag je ook verwachten voor die prijs. De buitenkant, de zwarte rand, is van keramiek. En als je hem draait, is hij in 120 kliks door. Hier zie je direct al dat hij net, zeg maar toen ik hem binnenkreeg, had ik direct het gevoel, dit is eigenlijk een beetje mijn Tak Heuer Aqua Racer, mijn allereerste horloge, weet je wel. Toen je hem uit de verpakking... Ja, uit de verpakking haalde ik voelde hem. Ik dacht, dit is gewoon net zo zwaar, net zo mooi, zelfde stijl een beetje. Nou, vind ik een compliment voor Certina. Ja, 100%. Ik was echt direct verliefd. Niet omdat ik hem gekregen heb, maar gewoon omdat ik dat voelde. Ja. Als je dan heel kritisch gaat zijn, vind ik dat deze net iets zwaarder gaat. Ja. Vind ik dat deze net iets minder mooi geluidje maakt, weet je wel, dan die Tak Heuer. Dus daar, als je het heel streng gaat kijken, dan zou ik hem daar ietsjes minder. Maar goed, voor de rest, wat ik al zei, voor deze prijs, saffierglas goed afgewerkt, keramiek bezel eromheen. Ja, het is gewoon prachtig. Ja, het ziet er heel mooi uit. Ja zeker weten. Het horloge heeft een waterdichtheid tot 300 meter en is ISO 6425 gecertificeerd. Nou, dat klinkt allemaal ontzettend technisch. En dat is het ook ergens wel. Want dat zijn hele strenge regels waar ze aan moeten voldoen. Zodat het echt een geschikt duikhorloge is. Dus er staat niet random op 300 meter. Nee, hij heeft echt testen ondergaan waardoor je er echt goed mee het water in kunt gaan. Dus dat is natuurlijk heel fijn. Ja. De kast is aan de bovenkant een beetje geborsteld. Maar als je hem vanaf de zijkant bekijkt, weerspiegelt hij bijna. Dus daar is de kast op verschillende manieren
afgewerkt. Dus dat is leuk. En de kroon die is natuurlijk geschroefd. Ja. Want dat moet wel met die waardes. Als je zover onder water wil gaan. En de kroon is ook beschermd. Dus als je ergens tegenaan stoot, dan wordt de kroon beschermd. En heb je daar geen last van voor het binnenwerk. Ja. Als we dan kijken naar de wijzerplaat, dan is die echt zwart. Niet zomaar een beetje. Dat Niet matzwart. Niet dat je denkt, maar hier zie je een beetje zilver. Nee, dit is gewoon echt zwart. Zwart. Normaal vind ik de combinatie van zwart, goud en wit echt veel te veel. Maar in dit geval stoort het me eigenlijk totaal niet. Nee. Dus dat vind ik eigenlijk wel heel erg fijn. Ja, en dat vond ik ook een van de grootste dingen waar ik een beetje benieuwd naar was. Ja. Weet je wel, van die two-toon zilver en goud dat, in één horloge, dat trekt mij vaak niet. Maar dit is echt... Ja, maar omdat ze het dus heel rustig hebben gehouden. Ja. Ik vind niet dat ze ze hebben... Ik weet niet wat voor een gouden dingen ze hebben gebruikt, maar het is misschien zelfs nog een beetje geelachtig. Weet je wel? Het is niet dat hele echte goud. Of zo, wat voor mij... 9 van de 10 keer te veel uitspreekt. Als je kijkt bijvoorbeeld naar een Rolex of zo, denk ik direct, pocherig. Ja. Terwijl als ik nu jouw horloge zie, vind ik het totaal niet pocherig. Nee. Snap je, zo met stalen band en op deze manier. Als je dan kijkt, zie je wat gebeurt er dan allemaal. Nou, je hebt het Certina logo, op 3 uur heb je de datumaanwijzing. En dan heb je het DS Action Powermatic 80. Dat staat er allemaal mooi. Is gewoon, een beetje standaard. Ik kan daar niet... Het is niet schreeuwerig. Ik ben het gewend van eigenlijk allemaal horloges. Daar staat altijd wat. Dus ik vind dit helemaal... Ik vind het gewoon normaal. En ik vind het mooi. En het is voor mij eigenlijk gewoon heel rustig. Ondanks dat er best veel verschillende kleuren wordt gebruikt. Best veel verschillende technieken. Vind ik het gewoon een rustig en mooi horloge. Ja, het oogt gewoon chic. Ja. Nou, het horloge wordt aangedreven door middel van het welbekende... Powermatic 80 uurwerk, ETA uurwerk, die we natuurlijk door de hele sportsgroep vaak zien terugkomen. En deze versie heeft ook een Navigrom balansveer, wat ervoor zorgt dat als je magnetische velden hebt bij speakers of waar ook een magneet in mag zitten, dat je dan geen last hebt dat het horloge te snel of te langzaam gaat lopen. Daar kun je ongestoord langs heen gaan. Nou, Certina staat bekend om hun DS Double techniek. security. Double security. En dat is op zich wel leuk, want dat is natuurlijk wel ook een beetje hun unique selling point. Dat doen ze al sinds 1959. Ja. Hebben we een filmpje van gezien trouwens? Hebben we een filmpje van gezien. Dat is leuk. Ja, dat is echt leuk. Dat is mooi. Maar ze hebben het is altijd volgens mij wel een beetje geëvalueerd. Maar ze hebben het echt opnieuw grondig beetgepakt. En zijn ze met een nieuwe techniek gekomen. De Extreme Shock Resistance. Zo, Toema. Zeker. En, en dat gaan we testen met Carlos Horlo. Ja. Kom even mee naar buiten. Wat bijvoorbeeld inhoudt dat de wijzerplaat op een ultradunne metalen plaat is gemonteerd. Dat als je een hoge impact krijgt, dat die niet verschuift. Het uurwerk zit met een ringvormige moer vastgeschroefd in de kast. Dus die is op die manier zit hij goed vast. En in dit geval, bij dit horloge, wat jij al net al zei, is dat het saffierglas dus iets gebold is, waardoor als het impact krijgt, de krachten beter verdeeld worden. Waardoor die dus minder snel kan breken. Dus met dit horloge kun je echt zonder enige problemen gewoon dingen sporten met hoge impact doen. Dat moet allemaal geen probleem zijn. We worden zelfs van een man van Certina dat met deze nieuwe techniek een van de testapparaten gesneuveld is en dat het horloge het overleefd heeft. Nee, dat is een mooi verhaal natuurlijk. Dan weet je. Dus, is het een cowboy verhaal, denk je, of is het echt zo? Nee, ik denk dat het wel echt gebeurd is, maar dat het ook wel heel goed uitkwam. Een beetje aangedikt. Ze hebben gewoon zo'n apparaat van 20 jaar oud gepakt, weet je. Hij doet het. Dan heb je dus, zoals je al zei, verschillende banden. Nou, de stalen band en de NATO-band. Laten we even beginnen bij de NATO-band. Ja. Wat moet je erover zeggen? Het is letterlijk een NATO-band. Ja. Persoonlijk zou ik voor een NATO-band van Watchmates gaan. Dat vooropgesteld. Nee, maar ook hier weer, als je kijkt naar de twee kleuren. Ja, hebben ze goed gedaan. Het geeft niet mijn voorkeur. Nee. Snap wat ik bedoel? Ik zou hier liever een zwarte NATO-band
van Watchmates op doen. Nee, maar zonder grappen. Ja, het is een NATO-band. Ja. Snap je? Ja. Het is niet... het is niet... Persoonlijk zou ik elke dag voor de week voor die metalen gaan. Koop een NATO erbij. Ik ook. Wel grappig, want ik had dus op mijn persoonlijke Instagram een vergelijking gedaan. Kon eens kiezen. Ja. En echt, ik weet niet precies, maar echt volgens mij 70% koos de stalen band. De stalen band. En de andere band. Als we dan kijken naar jouw band, de stalen band, is dat wel... laat ik positief beginnen. Ja. Want je hoort hem nu al, dat is direct het negatieve punt. Maar laat ik positief beginnen met dat hij goed aansluit, in dezelfde stijl is. Dus ze gebruiken hier, en dat vind ik dus persoonlijk heel fijn, niet die two-tone. Dus ze laten niet, zoals je soms ziet, weet ik veel, gouden buitenkant, gouden binnenkant, noem het maar op. Er zijn allerlei variaties. Dat doen ze hier bewust niet positief. Dan nu negatief. Hoor je dit? Ja. Het is, als je het zo vast hebt, is het gewoon... Ja, je hoort hem een beetje piepen. Hier laten ze gewoon net puntjes liggen. En dat is niet erg. Dat moet ook... Je moet ergens, net zoals die... Je moet ergens puntjes laten liggen. Want anders, dan wordt een horloge direct duurder. Dus de stalen band vind ik persoonlijk het minst van het horloge. Maar, waar ik dan wel weer heel blij mee ben... En dat is helemaal nu... op dit moment is het super warm. Ja. Je hebt dat micro-adjust. Dus als jij denkt, het is mega warm en ze zit vol met vocht en het is... Ja, ik heb daar echt last van. Ja. Als je, weet ik veel, naar Spanje gaat op vakantie... Ja. Dan doe ik bepaalde horloges bewust niet omdat ik al weet, dat zit gewoon te strak. En dan doe je het aan het eind van de dag eruit en dan zie je zo'n dik gedrukte horloge erin, weet je wel. Nou, hier hebben ze de micro-adjustment. Kijk, dat is natuurlijk geweldig. Ja. Ik moet zeggen dat ik dat al een paar keer gebruikt heb, zelfs. 100%. Dus dat is top. Maar stel je voor, je doet dit. Ja, maat, haal dan gewoon een extra schakel eraf, want dit ziet er natuurlijk niet uit. Nee, maar dat is wel weer voor duiken natuurlijk. Dus je hoeft hem niet los te klikken. Voor duiken is het fantastisch. Ja. Maar wij zijn geen duikers. Nee. Dus dit is acceptabel. Snorkelen. Ja, precies. Snorkelen is goed. Maar dit is acceptabel en dat is super fijn. Ja. Maar als je echt dit gaat doen, dan is het voor duiken, dat snap ik, die functie. Ja. Maar dan moet je echt een schakeltje eraf halen. Kijk, en de NATO-band, wat hij ook heeft, afsluitend, is dat hij, wat ik dan wel weer leuk vind van onze bandjes, is dat ze net iets langer zijn, waardoor je hem dus terug kan drukken en dat hij dan dat bolletje heeft. Ja. En dat heeft deze niet. En dat heeft deze niet. Blijft een beetje hier blijft hij hangen. Ja, dus het is... En dat is niet erg. Ik bedoel, het is prima. Alleen, als je het dan doet, doe het dan lekker met net iets langer en dat je hem terug kan drukken. Mag het. Ja. Alright. Wat zijn jouw ervaringen nog, Jasper? Heb je nog iets wat je kwijt wil? Ik denk dat we het meeste wel vermeld hebben. Hij scoort boven mijn verwachtingen. Ja, ik vind het echt, wat ik net al zei, ik was best wel een beetje terughoudend met die kleurstelling. Dat ik denk van, ik ben benieuwd hoe dat eruit ziet. Maar het is gewoon een heel mooi, subtiel geheel. Ik vind de maat ook mooi. Ik had hem op de eerste dag ook even naast die 38 mm gehouden. Om te kijken van, hoe oogt het nou echt? Ja, ik had verwacht dat het verschil groter zou zijn. Dat je denkt dat deze nog groter is. Ja, maar dat valt dus mee. Dus dat is meer... Hebben ze dus goed gedaan. Dat hebben ze heel goed gedaan. Ja, zeker. Ook omdat die andere die is ook vlak, deze is bol. Dat geeft toch weer net even een andere dimensie eraan. Dus dat vind ik wel mooi. En vind jij dan dat die, als je hem naast die 38 houdt, vind je dan nu dat je denkt, die 38 die past nog steeds beter bij mij? Of stiekem toch deze maat? Of kun je die conclusie nog niet trekken? Dat kan ook, hè? Ik denk dat ik de 38 wel mooier vind passen bij mij. Omdat het ook... ik hou er wel van als horloge iets kleiner zijn. Ik vind het snel te groot. Dat vind ik ook mooi, hoor. Ja, maar wat ik zeg, dat niks te nadelen van deze, hoor. Want die staat ook gewoon, staat ook gewoon heel mooi. Maar ik denk dat ik die maat gewoon net even wat... en we hebben beide dunne polsen. Ja. Dus het is beide, en we hebben er beide totaal geen last van. Oh ja, dat hebben we ook nog helemaal niet gezegd. Kijk eens wat heel makkelijk is.
ze hebben, en dat hebben ze ook wel goed gedaan, hebben ze van ons afgekeken bij Watchmates. Dat denk ik ook, De quick release. Ja. Kijk, dus je doet gewoon zo. Wil je hem vervangen, is het hup 1 en een pinnetje extra 2 en je hebt hem los. Ja. Dus Ja, en ook de stalen band komt ook weer met quick release. Ja. Dus je hebt echt 0 gereedschap nodig. De stalen band, je doet 2 vingertjes, je houdt ze erin en je klikt hem erin. Ja, dus dat echt doen ze heel letterlijk, ik denk binnen een halve minuut heb je hem omgewisseld. Nou, dat hebben ze wel mooi afgekeken van ons. Ja, dat hebben ze goed gedaan. Maar goed, als je dan puur zang het horloge kijkt, ja, pak hier die Aqua Resonance, volgens mij is het hetzelfde gewicht. Materialen zijn hetzelfde, voelt hetzelfde. Hier wint de Tak Heuer het op. Hoor je dat? Maar de rest, ik zie niet echt, of ik ben achterkantje mooi, ja. Het is gewoon echt top, hoor. Ja, het is serieus, voor onder de €1000. Ja. Hebben we die video al gemaakt? Onder de €1000. Horloges Ja, die hebben we al. Oh, die hebben we al gemaakt. En waarom stond deze er niet in? Zo goed zijn wij dus. Nee, ik vraag me af of die toen al uit was. Oh nee, toen was die nog niet uit. Dat is het. Kijk, worden we gered. Ja. Maar Jasper, sluit jij hem af? Ik sluit hem af. Ik denk dat als jij op zoek bent naar een horloge met deze specs... dus je houdt van duiken, zeg maar. Dat je gewoon grandioos goed horloge hebt. Ben je niet van het duiken, heb je nog steeds een hele mooie klok voor dat geld. Ja. Met een goed uurwerk, met ontzettend lang gangreserve. Ja. En ik denk dat dat wel een beetje de conclusie moet zijn. De conclusie is tophorloge. Ja. En je mag voor dit geld, vind ik, als je kijkt naar punten, scoort dit een echt ruim voldoende. Ja. Voor dit geld. Ja, zeker. Kijk, betaal je net zoals met Tak Heuer Aqua is het toen die tijd volgens mij 2,5 of zo voor. Dan mag je verwachten dat ook die band goed is. Dat ook dit goed is. Maar voor dit is het echt, zijn alle andere dingen perfect. Ja, zeker weten. Heb jij dan nog vragen? Stel ze dan gerust in de comments. Vergeet niet te abonneren. Liken. Duimpje, belletjes. Nee, ik ken het hele verhaal wel. We zijn druk bezig met onze serie van Alpha naar Omega. Ja. En, we hebben een scooter. We hebben een scooter, die willen we ruilen. Wil jij iets ruilen tegen onze scooter? Stuur ons een berichtje, zet het in de comments. Jullie weten ons te vinden en dan horen we het wel. Doei!